een leren jek en zware check. Oh, terug in de tijd. Hoor het vet op de floret. Een petticoat, een grammofoon en een frietje met. Het wordt mij in ieder geval heel gemakkelijk gemaakt, want ik krijg zometeen assistentie. Meer verklap ik niet. Ik wil alleen nog kwijt dat het act wordt opgevoerd door onze ex-prinsen van Empeldonk. Goedenavond, dames en heren, hier in de zaal en thuis voor de buis, want het wordt opgenomen, hè. Welkom bij deze speciale aflevering van de All You Need is een Bedshow, welke vanavond wordt uitgezonden vanuit dit schitterende Uilenkapitool in Empeldonk. Onze eerste gast van vanavond is een wat oudere, jonge, vrijgezelle man die een leuke dame zoekt. Ik heb hem thuis in het gemoedelijke Brabant opgezocht en zijn verhaal vastgelegd op video. Kijk u maar eens mee. Een feestje of zo? Een feestje? Oh, jongen, we zijn hier in een nachtenbrief. We zijn daar al prinsen en hemel doen. Mooie zaak, we hebben hier een nachtfeest. Kunt u mij misschien vertellen, ik ben hier toch in Erp? Gemeente Veghel? In Erp, gemeente Veghel? Nee, dat wil ik goed langs. Je zit hier in Empeldonk. Dat is heel iets anders dan de gemeente Veghel. Empeldonk, ja. Maar misschien kan ik u toch wel helpen. Nou, ik moet hier op een adres zijn bij meneer Tienes van Erf op de Bolt. Heel de joh! Ik moet dat Tienes van Erf zijn. Moet ze die ook nog aan mij komen? Oh, die kunt toch zeker niet bouwen het programma, wel? Ja, dat is het, meneer. Nou, dan ben ik goed, dan ben ik klaar. Toch geen weten waar je doet, rijdt al maar eens naar het Kruijveld. Dan volgen we vast, dan weet het wel. Nou ja. Dan komt dat wel uit. In elke dag. Ja, die goed. Ik probeer het. Hallo? Hallo? Is daar iemand? Goeiedag. Bent u de heer Tienes van Erf? Ja, wie had ik anders gedaan? De bestoos ons hier. Nee, dat nou ook weer niet. En wie ben jij als ik vragen mag? Sorry. Robert de Bink. Robert de Bink. Robert de Mink. Oh, nee, maar dat ken ik al van een televisie. Ja, ja. Oh, die waagt toch ook even in mijn ton staan, hè? Robert de Mink. Maar waarom gaat hij nou in je ton staan, meneer Van Erf? Oh, dat vloot ik handig, hè. Hier stok niet zo handig met mijn mond voltaand, hè. Kijk, dat kunt vroeger met de karnel, jongen. Dan stond ik ook altijd in zo'n ton. En dan ben ik in een buurt, hè. Och, jongen. En dan voor een vol zaal, dat heb ik nooit meegemaakt, hè. En dan begon ik zo van, goedenavond allemaal. Oh, dat had je eens moeten horen. Hé, ik geur ze nog leuk. Ik hoor niks, hoor. Oh, klopt het, meneer Van Erf, dat u onze brief heeft geschreven? En dat u een zoek bent naar een jonge dame? Ja, dat klopt. Kijk, dat sinds zo. Sinds ons trui eruit genaaid is het toch maar behelpen worden. Kijk, iedere dag met de hand wassen, dat valt niet mee als je een goede machine gewend bent worden. Dat weet ik misschien ook wel. Maar wat zoekt u eigenlijk voor een vrouw? Ja, ik weet wel wat voor een vrouw ik zoek. Maar jij zou het vragen waarom dat ze weggelopen waren. Dank ja. Waarom is uw vrouw weggelopen? Oh, waarom ze weggelopen is? En dat ze in de fiets had. Ze moest wel lopen. Dat is ook waar. Oh ja. Oh, en toen had ze dat wasmachine meegenomen, begrijp ik. Hahaha. Jij snapt ook helemaal niks dan, hè? Nee, ze kon niet tegen de seks en daarom is ze weggelopen. Dus wat zoekt u eigenlijk voor een vrouw? Zeg het trouwens maar gelijk hier in de camera. In de camera? Oh, daar! Dat kan heel Nederland straks zien en horen. Oh, heel Nederland? Heel Nederland. Keldonkok? Keldonkok. Oh. Ja, waar zoek ik? Ik zoek een schoon vrouw met een flink kwotum, zal ik maar zeggen. Als kan nog wel aard aan de knie is.
die men eens goed wil verwennen. In een keer. Of wel over een dag, hè. Want daar hou ik wel van. En als ze dan nog tijd over heeft, dan kan ze mooi het huishouden doen, hè. Beetje strijken, de afwas, de was, de hobby's schoefelen, met de fiets poetsen. En alles gratis, hè. Ze hoeft er niks voor te betalen. Nou, nog niet, maar ik ben benieuwd of hier reacties op komen. Reacties? Of de reacties op komen? Nou, bij mij is er de reactie al. Maar goed, dat kan niet tot stop. Nou goed, ik neem afscheid. Wij bellen u nog. Dat is goed. En dan komen we u ophalen voor volgende week. Ja, bel maar, hè. Oké. Okay. Met één nummer, je weet het, hè. Jo, houdoe. Houdoe. Dames, daar was me er eentje. Toch ben ik, hè. En daar komen ze dan, Tielis, voor jou speciaal. De dames. De meiden. Drika. Drika? Drika. En Bertha. Jongen, jongen. Oh ja, maar cadeautjes, daar had ik wel eigenlijk op gedekend, een beetje. Dat is nooit weg. En Pina. Oh, ik denk, doe me laaien. Langs keur. En dames en heren. Hé jongen, dat is nog een buitenlandse. Pita 1. Nou, ik ga eigenlijk. Had hij geen koekoekskluts gezien? Pita 1, ja, dat duurt even, jongens. Pita 1. Oh ja, kom zo. Pita 1. Ja, die hebben zo'n bosmerkje al bij. En de mooie dochter van Pita 1. Pita 2. Ik hoop dat die peperboek niet zo druk is. Ja, ik heb Pita. Ja, Pita. Oh, nee, maar wat beter. Kom jij maar eens hier zitten, dus. Jongen. Het zijn me wel een kwak al wel meer de mink, maar het eerste stemt me nog wel aan. Wat kan ik die ergens uitproberen? Oh. Nee, zo werkt het niet bij ons in het programma, Tienes. Oh. Nee. Ik ga hier eens lekker even in de bar zitten. Ik ga kennis maken met de dames, Tienes. En als je straks dan je keuze gemaakt hebt, dan druk je hier op deze rode knop. En dan kom ik meteen naar je toe. Op een rode knop? En dat is onze Theo, de chef. En dan vind ik hem wel. Dan is hij aan het werk. Oké, bedankt. Dag. Ja, hier zou het dan moeten zijn. Meneer de Hengstenboer. Ja. Wat voor gekken!
Dit is verschrikkelijk. Nou, eens even kijken waar die hengstenboer uithangt. Ben benieuwd. Hallo? Hallo? Goedemorgen, goedemorgen. Bent u de heer H. van de Heuvel, hengstenboer? Ja, dat klopt. Dat ben ik. Oh, aangenaam. Robert de Bink. Henk van de Heuvel. Oh, van de televisie. Ja, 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 heb je goed gezien. Ja. Maar meneer van de Heuvel, moet ik toch eens iets vragen. Dat zijn toch geen hengsten die daar staan? Nee, dat zijn nou prinsen. Die hebben die kruid al verschoten. Die staan hier omdat ze de contributie nog niet betaald hebben. Zijn dat die ook al? De meeste. De meeste. Oh, oh. Ja, het probleem is, ons aandeel is weggelopen. En ja, ik kan het niet wissen. Ik weet ook niet waar hen. Kunt u ze niet opsporen met uw programma? Nou, ik denk dat het wel zal lukken, ja. We hebben voor geen revue gestaan. Kunt u aan die ogen eens beschrijven? Jawel. Ze is zo vlug als een haas. Ze kan werken als een pet. En ze altijd goed zin als ik niet thuis ben. Ja, als u niet thuis bent, waar is dat? Hebt u misschien een foto, want die beschrijving dat is wel wat smier, hè? Jawel, je hebt altijd bij. Kijk maar, hoe mooi. Weet u wel zeker, meneer Van de Heuvel, dat u Annie terug wil hebben? Wat bedoelde hij eigenlijk? Oh, niets, niets. Nou, u hoort nog van ons en tot ziens, meneer Van de Heuvel. Zo, dames en heren, hier zou ik moeten zijn. Goedenavond. Goedenavond, de Bink. Klopt het dat u mevrouw Van de Heuvel heeft opgevangen? Ja, dat klopt, maar het heeft er gekruld hoor. Kom maar gewoon binnen. Maar meneer de Bink, onze Henk heeft jou toch zeker niet gebeld? Want ik wil hem echt niet meer terug. Nou, nou, mevrouw Van de Heuvel, zo erg zal het zo zeker ook weer niet zijn. Hij was overigens heel positief over u. U bent het wel een paard, ja, zei hij. Ja, ja, werken dat is paard, ik. En wie doet de stallen uit? Ik. En wie voert de paard? Ik. En wie moet de stronten opruimen? Ik. En wie doet het mooie werk? Hij. Wie dekt de paarden? Hij. Wie vult de paarden? Hij. Nou, ik heb hem gesproken, maar ik verwacht ook dat hij toch niet zo moeilijk zou doen. Ja. Hij zou je graag toch weer terug hebben, denk ik. En wie zit er nu in het vullen dat koffie te leuten in mijn vuren en twaloes? En over paarden. En wie moet er koffie zetten? Ik. En wie moet ze de rommel opruimen en zijn stroombox wassen? Ik. Ja, maar je hoeft toch niet om zoiets blijven, ga je toch niet weg? Loop je toch niet weg? Dan kun je het toch oplossen thuis? Ja, oplossen, ja, oplossen. Wie moet het huishouden doen en de boekhouding? Ik. Ik moet alles doen. Ik heb er genoeg van, meneer de Bink. Ik doe het niet langer. Ja, vroeger, het was mooi. Toen gingen we maar acht naar bed. Maar nou kunt u naar bed als ik al uren ligt te slapen. Ik kan het niet meer tegen, meneer de Bink. Ja, maar ik zou het toch proberen. Ik zou toch de moed opbrengen om een keer te zien. Ik zou je echt... Als je hier ooit binnenkomt, dan moet je niet te hard stampen. Want het hangt de kasten vol met Arisconne en lampen. In een lekker frieken melken, dan mag ook de cafetaria hier van melken. Al heb je twee linkse hand en kan er zelf niks maken, maar hier maar eens naar binnen. Dan weten ze alles van doe het zelf zorgen. Waar gaan we niet? Ja, kijk. En zware check, oh, terug in de tijd. Hoor het vet op de floret, een petticoat, een grammofoon en een frietje met.